Mijn haarzorg, die bij de komt, die gaat op de luie reet zitten en die doet koffie, die doet nog een keer koffie. Ik zeg tegen haar, waarom zeg je er niks van? Of waarom verdien je geen klachten? Oh nee, zegt ze, ze vindt het wel best zo. Ze zegt, als ik straks een ander huis heb, dan vind ik het anders. Ze zegt, maar nu, ze zegt, boeit het me niet. Ze zegt, ze doet toch geen een normale fluit. Ik zeg, en dan wel koffie laten drinken? Weet je? Ik heb nog even een doos voor mijn kereltje meegenomen. Deze was trouwens een aanbieding ook. Was goedkoper dan normaal. Ja, daar zitten er 3 met zalm in, 3 met forel, 3 met kabeljauw en 3 met koolvis. Nou ja, dat is wel lekker voor hem. Voor de meisjes heb ik weer een zak met snoepjes mee voor onderweg. Hele goede middag. Ja, net een kwartiertje volgens die klok, maar het is iets later. Het is 12:24. Dus ja, ken allemaal mooi nog. Ik wens jullie natuurlijk als eerste een welkom bij een gloednieuwe vlog van Corine en de Beestenboer. Het is vandaag dus dinsdag, de 7e van de 2e 2023 en we leven om 12:24. Ja, en het is prachtig mooi weer. Het zonnetje staat strak aan de hemel. De lucht is blauw. Wat willen we nou nog meer? Enkel, het is wel roodje koud volgens mij. We gaan het even vragen aan Google. Hey Google, hoeveel graden is het buiten? Ze heeft lang werk nodig. Hey Google, hoeveel graden is het buiten? Leuk hè? Nou, zeg, hey Google, hoeveel graden is het in Den Helder? Ze doet het niet. Ze is een beetje in de war. Hey Google, hoeveel graden is het in Den Helder? Ze doet het niet. Wat? Oh, dan. Ze vertikt het. Nou, in ieder geval boven was het 4 graden. Nou, dat vind ik nog wel koud, omdat het de zon schijnt. Maar ja, wie ben ik? Komt er straks eens een keertje over een half uur met antwoord, hoor. Het zal een keer eerder gehad. Ja, zoiets. Maar in ieder geval, Erwin die komt. Keren die komt niet meer. Nee, ik ben bij Miep dus weg. Moet naar een nieuwe zorg toe, wat dat er gaat. Maar daar zal ik het straks met Erwin over hebben. Jullie weten dit nou. Normaal, ja, het is gisteren gebeurd. Het is allemaal nog vers en alles. Tot. Ik ga er ook niet meer naartoe terug. Want Miep die zit mij niet tot hier, maar tot daar. Ik ben niet de enige. Bij José is er ook, die loopt ook bij Miep qua zorg. Mijn haarzorg, die bij de komt, die gaat op de luie reet zitten en die doet koffie, die doet nog een keer koffie. Ik zeg tegen haar, waarom zeg je er niks van? Of waarom verdien je geen klachten? Oh nee, zegt ze, ze vindt het wel best zo. Ze zegt, als ik straks een ander huis heb, dan vind ik het anders. Ze zegt, maar nu, ze zegt, boeit het me niet. Ze zegt, ze doet toch geen een normale fluit. Ik zeg, en dan wel koffie laten drinken? Wegwezen. Ja. Ja, kom op zeg. Dus ja, Miep, heet er nog eentje. Ja, nog een klacht. Via mij. Ja. Dus, nou ja, en mijn andere lieftallige vriendin. Ja, waar ik... Die ook al regelmatig in mijn vlog is geweest. Die heeft ook bij Miep geweest voor een blauwe maandag, maar die was ook gauw klaar ermee. En ja, die zorginstelling Miep, dikke duim naar beneden. Ja, echt, 2 zelfs, van mij, ja.
Ik weet dat jullie me volgen, dus... Maar het komt allemaal goed, de telefoon gaat en dat is Karin, dus ik zou zeggen... Geniet van alles en geniet een beetje met ons mee. Ja, lieve vrienden, ik denk ik kom maar weer eventjes terug. Ik zou eigenlijk beginnen aan een vlog, maar ik ga eerst wat anders doen. En dat is een bakje koffie. En daarna moet ik even weg, want ja, ik moet nog wat wegbrengen. Ja, en dat is deze doos die hier ligt. Ja, daar zit dat grotere kastje in wat bij de televisie behoorde. En daar staat weer een witte bus voor mijn raam, die het uitzicht belemmert. Dus ja, dat ga ik dus wegbrengen. En, nou ja, jullie gaan in de, als telefoon gaan jullie mee, zie ik wat. Nou ja, dan filmen we dat en anders hebben we pech. Dan, ja, maar ik ga wel even weg, ja. Ondanks dat ik het koud heb. Weer moe ben, want ik heb weer bijna geen oog dicht gedaan door al die toestanden. Maar ik wil weer vooruit en weer vrolijk zijn en weer blij zijn. Ondanks dat ik geen hulp heb. Maar ik ben wel ook zo blij en dus, er valt een last van mijn schouders af. Dat ik ben opgestapt bij Miep. Weg. Geen cliënt daar meer. Ik heb een buik er vol van. De laatste half jaar niks anders dan problemen, problemen, problemen. Nou, ik ben niet iemand die problemen wil hebben. Nee. Dus, maar oké, komt allemaal goed. Mijn meisjes die liggen daar weer zo lekker. Hè? Oh, daar geniet ik van. Die meisjes, ja, echt. Dat is mijn alles. En mijn poesekindje dan, hè. Gandalfi. Maar die ligt boven. Ja, ik zal weer eens even vragen aan die gekke Google hoeveel graden het is. Want ze is een beetje door de war vandaag, want ze geeft geen antwoord. Maar mijn telefoon die gaf vanmiddag op een gegeven moment antwoord. Oké, ik denk ik vraag het daar, maar mijn telefoon lag daar op de tafel en ja, klopt niet, hè. Hey Google, hoeveel graden is het buiten? In Den Helder is het op dit moment 6 graden. Kijk, 6 graadjes. Het is alweer wat warmer dan vanochtend vroeg. Ja, want vanochtend vroeg was het maar 1 graden, zei ze. Maar ik kwam buiten met de meisjes en het vroor, want de auto's die waren wit. Dus ja, 1 graden, dat is nog boven nul, dan behoort het niet te vriezen. Maar het vroor, ja. Maar het is zacht weer, het waait niet, het is gewoon lekker, lekker zonnig. Dus ja, daar gaan we eventjes zo meteen van genieten, dus die gaat mee. En zie ik wat, dan gaat het erop, zie ik niks, dan heb ik pech. Maar ja, ik moet wel op de rodding, ook daar moet ik nog even achteraan. Dus tijdens mijn koffie ga ik daar eens even naartoe bellen. Dus daar hou ik ook jullie van op de hoogte. En dat is hier in Helder Welzorg. En Welzorg kan er niks aan doen, hoor. Nee, het is de gemeente weer, hè. Ja, nou, als ze al die booster om komen ruilen, dan is het... Weet je wat je met deze kunt doen? Lever hem maar bij de burgemeester af. Zet hem daar, meneer. Ja. Dus ja, dat dus. Maar in ieder geval, we gaan er lekker van genieten. En ik zou zeggen, tot straks. En hele, hele goede avond, lieve vrienden. En welkom. Welkom. Ja, welkom bij deze mooie avond. Want het is mooi. Want het is nog steeds prachtig mooi weer. Ondanks dat het donker begint te worden. Maar die lucht is zo mooi egaal, strak, blauw. Nu wordt die donkerder, dus grijsachtig. Maar het is niet bewolkt. Het is helder. Het is wel koud, vrieskoud. Ja, en ik ben dus net thuis. Ik heb eerst boodschappen gedaan, want ik moest ook een pakketje wegbrengen, heb ik jullie verteld. Ik heb ook boodschappen gedaan. Ik ben thuis gekomen, ik ben naar het toilet toe gegaan en ik heb de meisjes uitgelaten. En daar zijn we net weer van binnen. En ik heb een lekker bakkie in koffie. Ja. En ja, boodschappen zei ik. Nou, ik heb gelijk weer even het brood meegenomen. Enkel, ja, nog steeds niet datgene wat ik wou. Maar ja, deze had ik anders. Deze zijn 2 stuks voor 1,50. Dus ja, komt helemaal wel goed. Dus,
Ik heb een kipfiletje gaan meegenomen. Omdat ik toch eens een keer... hoe heet het nou? Een pokeball wil maken. Ik heb voor vanavond heb ik deze meegenomen. Dat is ook lekker. Ga jij eens even weg met die snotkoker van jou. Ik heb nog even een doos voor mijn kereltje meegenomen. Deze was trouwens in aanbieding ook. Was goedkoper dan normaal. Ja, er zitten er 3 met zalm in, 3 met forel, 3 met kabeljauw en 3 met koolvis. Nou ja, dat is wel lekker voor hem. Voor de meisjes heb ik weer een zak met snoepjes mee voor onderweg. Gaat de kast in, want ik heb nog wel. En Bounty, uiteraard. Want ik heb koffie. En dan heb ik een fles ginger ale. Ja. En dan heb ik nog een rode fles. Met cranberry. Ja. Dat is een goede neem voor wanneer je een blaasontsteking hebt. Ik heb wat gekocht voor 3 personen. Eigenlijk moet ik er nog 2 erbij. Nou, dat kan ik morgen nog wel halen, maar ik dacht niet meer vanwege mijn accu's. En ze zou morgen ook nog een andere binnenkrijgen, maar ik heb 3 Valentijnskaarten bij me. Ja, aan jullie de vraag. Voor wie? Maar ik laat de voorkant niet zien. Nee. Nee, vind ik niet leuk. Want dan weten jullie het eerder dan dat het straks Valentijn is. Dat doen we niet. Dat is ook in de aanbieding bij Big Bazaar. Daar ben ik ook geweest. Dat waren er ook 3. Voor Gandalf snoepjes. Ja, wat in de aanbieding is, moet je meenemen, zeg ik dan. Nou, deze hoef ik niet te vertellen voor wie dat is. Ja, want ik denk, ja, ik kan er wel eentje meenemen. Ja, maar dat klopt het niet. Dus ik denk, nou, dan neem ik er 2 mee, dat klopt het wel. Heb ik nog een zak mee? En we hebben nog een zak. Deze gaat de bus in. En de rest wordt opgehaald. Ja. Deze gaan in het kleine blik. In de la. En deze gaat in het grote blik. En dat gaat de kast in. Die kun je ook in het kleine blik in de la en daar kun je ook de kast in. Dus ja, helemaal toppie. En Gandalf die zit alweer te mekkeren en te doen. Ga eens aan de kant. Ga eens aan de kant. Ga eens aan de kant. Even Gandalf je binnen laten. Daar was die al. Ja, die wil natuurlijk ook wat lekkers hebben, hè? Gandalfie. Gandalf. Ja, man. Ja, moet jij ook wat lekkers? Nou, dat kan hoor. Kijk nou eens. En dat wordt ook steeds erger en erger, dat gat. Wordt steeds groter. En dat is ook om te huilen. Dan kun je wel zeggen, schaam je je nou niet om dit te laten zien? Ja, ik schaam me wel. Maar ik vind ook dat jullie er recht op hebben om het te zien. En dat ik er geen hulp bij krijg, hè? Nee, want die stichting waar we erbij hadden aangevraagd, die hebben geen vloer. Wel hulp, maar geen vloer. Ja, wat heb je aan hulp zonder vloer? Ook bij Elwing. Nou, het is waar ik met mijn stoel veel kom, of waar veel geschoven wordt met weet ik veel wat. Daarom heb je het, ook zoals die vuilnisbak. Nou, die wordt ook steeds geschoven. Ook wel door mij hoor, maar daar ken ik ook niks van. Hierheen een klein beetje.
ga eens even weg. Daar heen een klein beetje. Nou, daar heen weer een paar plekken. Ja, want als die vuilnisbak zwaar is, ja, dan ga je hem ook niet tillen. En Elwing ga je altijd met brokjes strooien. Zo. Laat in de bak, ja. Laat in de bak, ja. Oké. Vraag je het voor jou ook, snoepjes? En die zit natuurlijk geheid daar weer de poten te warmen. Hè, net de kachel weer aan, hè. Ja. Net de kachel weer aan, die had er vanmiddag regelmiddag uit geweest, hè. Hier. Ja. Het zonnetje scheen zo lekker in huis en dan hebben we hem niet nodig, hè. Nee. Maar nu weer wel, hè. Ja. Dus ja, dat is allemaal. Dus. Maar in ieder geval, ik ga de boel even opruimen. Mijn bakje koffie drinken met een bounty eten. De meiden even verwennen. En ik zeg gewoon een hele fijne avond. En tot later.